Well, hallo. Dat is jullie in Alfta. Nu willen we ongaars merken. Vandaag wil ik zo merken als je nog helemaal eigen haar. Ik wil je wijzen wat ik vandaag wil merken. Hier is je dat grote braad wat ik je laatst weet wat ik gemerkt heb. Cutting board. Zum eerst wat fijn snijden. Du wil Luda broken zum in steak Fleisch snijden. Du hebben een koffel meel. Du hebben een ei. Du hebben 2 steaks. Dat zijn top sirloin steaks. Rindfleisch steaks. Du hast Salt und Pfeffer, du hast ein bisschen Milch, du hast einen Koffel Reis und du hast meine Schmonfett. Das war Luda broken zum über Reis schaben. Und hier hast du dann uns wunderschöne Gruppen, Gussgruppen. Du hast das Fett, was wir brocken wollen. Und dann von der, was wir wollen, ist Steaks deep fryen. Dort ein deepet Fett bruden. Gewöhnlich worden Steaks gebarbecued, a las brasas oder charcoal, aber von der Worte ein deepet Fett gebrut worden. Nu wil ik een ei slaan en dan een beetje melk erbij eten en dan willen we de meel aandokken en dan een beetje zout en peper, doen we veel die gleichen en dan willen we ons die broden. Oké, dan hebben we gesleeuwd het ei en dan gaat we een klein beetje melk maken, vielleicht een stuk 2 of 3 theelepel vol en dan willen we de steaks toe aandokken. En dan wat ik dan doe, dan doe ik de steaks een beetje aanpeperen. Start. En dan een klein beetje zout. Krijg ik ze start. En dan van beide zijden ze start. Zo, ze start. En dan wordt een beetje zout. En dan een beetje peper. Gleich haben wir groben Pfeffer. Krijg ze start. En dan moet zijn wieder. Nu dat we die steaks hebben, eigen zout en eigen peper, dan laten we de staan, vielleicht een halve stunde. En en de melk heb ik hier nu durch, dat is right. En dan willen we leren wat de steaks een klein beetje zijn durchgetrokken en dan willen we die broden. En meanwhile, in den tijd wil ik dan rijst te vier brengen. En hier hebben we een koffel rijst nemen. En ik wil je zeggen dat wat zeer wichtig is van Rieskerken, dat ik hier een koffel rijst, maar nu dat ik dat eerst een beetje aufspelen. Maar de rijst dat aufspelen, dan is het nu heel lang niet zo schlichtig. Kijk mal dat wo schlichtig dat is. Nu dat ik de 1 of 2 mal gescheit aufspelen, daar zien en dan is het eruit in kerken. Nu hebben we de rijst aufgespeeld en aufgezet en nu hebben we de kerken. Nou ja, nu hebben we de rijst te vier gebracht en ik heb een lepel vol zo'n heinapulver, want dit is rinspulver. Dat is een beef bouillon, dat ik de maak hier. En dan heb ik er nog een beetje cilantro maak. Zo, nu heb ik een beetje gedreven cilantro maak. En dan zo'n zuppulver, dat is van een rindvlees. Rindspulver wordt dat zijn. Heb ik een gouden eetlepel vol maak. En dan laten we dat kerken, wat dat fijn goed is, dat wordt waar is. Dat wordt je dan gegeten worden met onze steaks top. Dankzij. En hier zijn de steaks. Moet je bloos zeggen meer, dat die niet koud zijn. Die zullen wat ze aan ruim temperatuur hebben, ruim temperature. En dan willen we die aandokken en dan willen we die broden. Dankzij. En hier doen we nu vet uitmerken. We willen dat about tussen 350 en 375 graden hebben en dan willen we die door neerleggen. Oké, we laten we gaan ons vet hier uit. Dat is bij 400 graden. We worden stikt in de neerleggen, dan wordt je ook optellen, maar die zal tussen 365 en 375 zijn. So, ja, nu worden we stikt in neerleggen. We worden eruit merken. Oké, hier hebben we de steaks. We worden eerst hier klein beetje dit aan meel aanzudelen. Rondom dat hij alweer een smaak meel heeft en dan worden we hier zo. En de melk aanzudelen. En daar worden we nog eenmaal aan meel. En je fjern dat je dikkere krast schal jaft dat wordt dan zeer. Ik leg dat met er nog knusperig. So we worden hier de 2 maal aandokken. Dat is de start. Dat is een ei aan meel.
En dan wollen we den hier ganz een goeie beetje wat met een meel aanzuilen. Krijg ze start, krijg door. Dat hij ganz einzult is, ganz met meel. Ja. En daar werden we denen dat heute vaten herleiden. Hier, kijk mal dat is nu voor sure 400. En kijk mal dat. Hoppa, nu presselt dat. En den anderen steek, den had ik zo gedacht, den wil ik niet aandokken. Den was bloos groot zo, moet zijn wat dat is. Ik wil een van hier dat. Zo. En dan moet zijn wo naar het fijnste smaakt. Maar bij Emmerhaan, nu wil we den hier bruden. En dan moet zijn wat dat. Oké, dat is nu about 1 minuut geweest. Dan ben ik den eerste aandrehen. Die word ik wat eingedockt. En den anderen dit wil we ook om 1 minuut. Dat ik de water aandrehen. En dan wil we water 1 minuut leuren. En dan wil we den water aandrehen. So van ongeveer stek 3-4 minuten dan jeder ziet. Niet meer. Dat prizzelt eens zeer fijn. Die andere hier van ongeveer about 375 graden. En ik heb wel wat ook niet. En alle minuut of 2 dat ik dat aandrehen. Zo vielleicht aan jeder ziet 2 minuten wie we al den niet toe gaan. Ik leg den type rood en de merd. En nu kijk je maar, want ik een beetje aan hier waar het in zit. Dat zit er maar werkelijk fijn. Zo, van ongeveer 2 minuten aan jeder ziet, 3 minuten, dat kan je zijn. Wanneer die is fijn bruin is van beide zijden, dan neem je den eruit. Want de chicken dough, mijn laatste day is met strak eruit. Deze willen we hier nog eenmaal een klein beetje omdraaien. En aan deze, den hebben we nu vielleicht aan jeder zijde 2,5 of 3 minuten. We worden den dan hier nu hier is dit en zo'n, wat ze naam, goldpapier al. En dan laat je nog een stuk 5 minuten resten. Krijg ze start. Yes, dat vangt dan zeer smak te lopen. Als je een beetje zo fijn bruin is, dan kan je den eruit nemen. Onze schmoonvat is hier heute. Onze rijst is klaar. En hier hebben we onze schieverij, waar we wel de steaks en de rijst in schapen. En hier hebben we dat hout, waar we wel de steaks een beetje versnijden. Ik geloof is aan ruid. Oh, nu kijk je mal dat. Den einen wat we hadden eingedockt en meel. Zo, smaakt wie gleich een klein beetje uit. En dus de andere wat we hadden bloos salt en peper. En dan deep fried. Kijk je mal dat. Zeer fijn. Nu willen we eerst schapen en dan willen we eten. Ik wil je niet wijzen waar het zit, waar ik aan de schief heb. Zo. Nu hebben we de schief al eruit. Ik heb er wat rijst. Met schmoonvatten. Oké, hier hebben we er ook als nu eruit. We hebben de rijst en schmoonvat. Onze steaks, wat we hadden deep fried. En nu zijn we eruit te eten. Hoppa, dat zit er schijn smaak in. Ik leid dat wat. Oké, dan zijn we eruit te eten. We hebben hier rijst en tomatoes en jalapenos, zeppelen, schmoonvat en steaks. Oké, dan zijn we eruit te eten. We hebben hier rijst. We hebben hier nu den steak, wat we hadden deep fried, dus ik kunt wijs. En we hebben niet vergeten dankbaar te zijn. En we hebben zijn wat het smaakt. Oh, maar dat smaakt zijn. Proef dat op, dit smaakt werkelijk zijn.